cortado dicente vivo. Na hora na boca de trabalho. Trajade um tigre solo. Paixonam por a viva bom. Well, chão a viva bom, viva de manchão, chão a come bom, well, chão a drumi bom, well, chão a viva bom, viva de manchão, chão a come bom, well, chão a drumi bom, cumprido na hora na boca de trabalho. Bom menina, nós estamos na Natureza TV. Agora nós estamos de visita seca Elsmarie na Sukunuku. Passou depois de a planta riba klein moner, agora esta planta também na Sukunuku. Ela dona nós também tip de simang e depois nós lo vai seca Kiwirain, meu colega na Echo. Boa tarde, Elsmarie, contento de visitar na Sukunuku. Como vai, Giovanca? Contento com o babini, awe? Sim, mas bem para mim, qual é o palo preferido? Mi palo preferido é o watakeli. Lá que nós vamos aqui. Ok. Elsmarie, até nós aqui na palo de watakeli. Você pode explicar-me de qual é o palo favorito? Watakeli é um palo que cresce hopilie, é verde inteiro aia, é uma flor branco com uma fragrância mais doce mesmo. À tarde está rolê mais doce mesmo aqui na. E mata aqui, tem algo outro propósito, portar medicinal ou algo assim? Sim, é blache de watakeli, ora que a gente tem herida de boca, por trazer té de blache para curar a herida. E outra coisa, segundo Buki, que é palo de watakeli tem, ora que está mais grande, obviamente, é uma inspiração. Então, a gente não está criativo, a gente não tem problema, também sim, está bom de palo e não está uma inspiração, não está força de palo. Ok, great. Vamos para ter isso aqui. Me também com a parte de sei botin hopi outro palo. Você gosta palo de verdade ou de como está isso aqui, Elsmarie? Uma planta mais ou menos 700 palo local caba. E motivo tá que me vai começar a cosechar comida para mim mesmo comer. Pero tem assim tanto problema com lagadishi com Joana, que minha teoria tá que se me põe comida para não também come aqui não, se a barriga tá llena, então não também come é um dia não. Of se me corre com não lo bem come aqui na. Sei também teoria, me espera com el outra. Ok, great. A parte de watakeli, você tem outro palo aqui não que tá bom mata favorito? Sim, me tá hopi encantado com o palo de kadushi. Kadushi tão mata que tá bom para nós, hora de verãos, nós por trabalhar shopping, né? Então, demo onde tem hopi tiki kadushi a vendia. Kadushi, hopi cabrito e burrico tá come palo de kadushi na troncon. Então, hora de aguaceiro eta cai. Botar hopi mais viato, pero botar kadushi. E as boname a robes a melings. Yes. Importante de kadushi tá que tem temporada de secura tá tem fruta não. Cultura Joana com lagadishi, cultura para não, tem temporada de secura não também come fruta de kadushi. Pois pensei me que põe mais kadushi aqui não, que mesma ideia como avisava anteriormente, para assim e beijo na raia que come. Ok, bom, pois é kadushi tá pavo e para não. Pensei mesmo. Tip de simang. Me te recomendar para planta mata local de cura, para motivo que não está não me se de hopi água, não está dando sombra e bopo hanha fruta. Mata local mane watakeli, então mata que cresce hopi lie e tá verde inteiro ayam. Também botin diferente outro palo local que queda verde. Bopo compra mata local na Echo, na marcha de Magazine Rei, marcha de Criabon e marcha de Playa. Para mais informação, vou pôr aí arriba o website. Bom dia, Kiwi. Bom dia. Contente de topar a na Echo. Vou mostrar-me o greenhouse na aqui, não? Ja, zie, laten we een kijkje nemen. Oké.
Nou, dan gaan we beginnen bij de plantjes. Dit is de watakeli. Oké. En de reden eigenlijk dat we die ook in zo'n bak doen, is omdat daar heb je heel veel zaadjes van nodig. Dus je schept met een schep onder de boom vandaan. Ja. Dan doen we vervolgens in een bakje en dan komen er een paar op. Maar dat is eigenlijk de enige manier om hem te krijgen. Okay. Want je kunt hem dus niet zoals die andere, zeg maar, per zaadje erin stoppen. Daar zijn de zaadjes niet kiemkrachtig genoeg voor. Okay. Dit is de watakeli groot dus, hè. Oh nee. Kijk, en dan zie je dat hier de worteltjes al een beetje zo omheen zijn gekomen. En eigenlijk het mooiste is als hij helemaal allemaal worteltjes heeft. Met die wortels, ja. Maar dan is het ook wel tijd om hem natuurlijk te gaan planten. Ja. Een hele zeldzame is de enige die we van die worteltjes. Als hij klein is, als hij groot is, net zo. Dus eigenlijk van onze eigen productie. Verbeteren. Ja, precies. Wat is de motivatie eigenlijk voor planten te reparen, Nanki? Voor die motivatie moeten we eigenlijk even een stapje terugnemen. Want toen ik hier op Bonaire kwam, toen waren het hele droge jaren. En toen wat ik om me heen zag was eigenlijk hele dorre planten, dorre cactussen, maar ook heel weinig soorten. En dit project waar ik nu mee aan het werk ben, is voor mij persoonlijk echt om een doel te bereiken om dat weer wat mooier te maken. Om aan mensen te kunnen laten zien wat je eigenlijk zelfs op zo'n droog eiland kan bereiken. En dat is met het planten van bomen, met het planten van heel veel verschillende soorten. In deze kast staan er bijvoorbeeld al bijna 65 verschillende boomsoorten. En dat vind ik heel mooi, dat mensen op Bonaire, als ik dat nummer noem, 65 soorten, denken van oh maar dat zoveel zie ik er helemaal niet. En dat klopt, want hier op Bonaire zien we over het algemeen maar ongeveer 5 soorten. Maar er kunnen er zoveel meer zijn, zoveel mooiere bomen, zoveel hogere bomen, bomen zonder stekels, bomen met vruchten waar mensen ook weer letterlijk de vruchten van kunnen plukken. Dus dat is voor mij heel erg de motivatie, om te laten kunnen zien wat we hier kunnen bereiken. Er is nog een plek die ik je eigenlijk wil laten zien. Okay. Zullen we daar even heen gaan? Ja, waar is het dan? Bij Camino de Rincón. Dat is een mooi gebied waar ik het goed kan laten zien. Sim, Quirijn, agora nós estamos na Sabana de Piedra Cruz. Por contar me como atravessamos aqui, não? Ja, ik wil je deze plek laten zien, omdat dit eigenlijk is waar het begint. Dit is waarom we herbossing doen. En als je hier om je heen kijkt, we staan te knijpen met onze ogen. Er is heel veel zon, veel wind, best wel warm. En dit is hoe veel mensen Bonaire kennen, als een kaal, droog stuk grond. Você de aqui na Antecina Baixi? Nou, heel lang geleden hebben ze hier met grote graafmachines wat kalksteen weggehaald. Maar dat is heel lang geleden. De reden dat het hier nu zo kaal is voornamelijk omdat er dus heel veel geiten en hier heel veel ezels rondlopen. En die eten alle lekkere stukjes steeds maar weer op. En het groeit heel langzaam natuurlijk omdat het al zo kaal is bij. En daarom is het hier nog steeds eigenlijk wel heel erg dor en kaal. Que passa se nós não há reforestação e plantabek? Er zijn grofweg 2 opties. De ene is dat het eigenlijk hetzelfde blijft. Dus het blijft kaal, wat kleine struikjes en er gaat niet veel groeien. En de andere optie is, en dat hangt dus ervan af hoeveel geiten en hoeveel ezels er hier blijven eten, is dat het nog erger wordt. En dan gaan we langzaam toch een beetje naar een beetje woestijn. Het klinkt wel erg, maar we gaan langzaam naar een woestijn toe waarbij niks meer kan groeien en alles wat begint te groeien helaas meteen weer opgegeten wordt. Ja, triest hè? Ja. Hier mooi, hier lopen. Mooie nieuwe jonge blaadjes. Bom kiwi, agora se nós parar em sombra, comparar com a oi, em solo, de como aqui na Antecina verde. Dat heeft voornamelijk te maken met de achtergrond van het gebied eigenlijk. Het is een heel speciaal gebied. We staan hier in Roy Sangu. En dit is een gebied wat op de limestone, dus dat is sowieso al waar meer water eigenlijk vast wordt gehouden. Maar ook omringd wordt door de grote klip, door de klippen waar de geiten wat minder makkelijk kunnen komen. En specifiek dit gebied is nog heel goed bewaard gebleven. We staan hier naast een enorm grote Paradisia. En dit is een van de voorbeelden eigenlijk van hoe het er dus vroeger uitzag. En dit is ook een van de weinige plekken op Bonaire waar het nog steeds zo mooi uitziet. Kijk wat een voordeel van die plantabek. Een van de voordelen die noemde je net al. Het is groen. Het geeft veel meer groen. Het geeft ook veel meer schaduw. Het voelt hier het is een stuk koeler eigenlijk om hier lekker zo te zijn. Maar er zijn ook een heleboel andere voordelen die je misschien niet zo snel merkt. En dat is minder erosie. Dus minder water dat zomaar wegstroomt, want het wordt tegengehouden door de vegetatie. Er is minder stof in de lucht. Maar er zijn ook echt dingen zoals die voor mensen echt makkelijk zijn. Zoals bijvoorbeeld vruchten die we kunnen plukken van de grote bomen.
We kunnen het hout gebruiken even later, maar ook een heleboel medicinale planten die onder de bomen weer groeien. Dus er zijn heel veel voordelen die misschien niet zo heel snel zichtbaar zijn, maar wel uiteindelijk veel opleveren. Quirijn, dank je por contarnos over die proyecto. De nada. Esa que estaba tan nostra Viva de Naturaleza TV. Dank je por sintonizarnos y te otro simán. Perfecto.